De zorg verandert. Er zijn bezuinigingen, ontwikkelingen, onzekerheden. Er zijn kortom zorgen rondom de zorg. Maar innovatieve en technologische ontwikkelingen zorgen voor nieuwe mogelijkheden voor zowel patiënten als artsen. Hoe ziet de toekomst van de zorg eruit? Deze aflevering gaat over geestelijke gezondheidszorg. Wat is dat eigenlijk? Wanneer ben je geestelijk gezond? En heeft niet iedereen een apart kantje? Zei ik dat nou hardop of dacht ik dat alleen maar? Voor zover ik weet ben ik geestelijk gezond, maar hoe zou het zijn om te leven met bijvoorbeeld stemmen in je hoofd? Chris werkt bij GGZE, maar hij is ook cliënt. Ik ben stemmenhoorder. Ik heb 3 stemmen in mijn hoofd sinds mijn jeugd. Constant? Constant. En die praten gewone normale Nederlandse zinnen? Maar dat gaat dus altijd door? Ja. Word je daar niet helemaal gek van? Nee, gelukkig niet. Ik loop er al zo lang mee rond dat ik niet beter weet. Het lijkt mij verschrikkelijk om een leeg hoofd te hebben. Dat heb jij, denk ik. Ik heb af en toe wel eens een vol hoofd, maar niet dat ik 3 stemmen tegelijk hoor. En hoe ben je daarmee omgegaan? Een suïcidepoging is eigenlijk de diagnose gekomen, stemmen horen. Daar ben ik in de psychiatrie terechtgekomen. En ik heb hier binnen het instituut, binnen GGZE, een opname gehad van een jaar. Een jaar heb ik echt gebruikt om te kijken of ik een leeg hoofd zou kunnen krijgen. Dat is niet gelukt. Wat wel gelukt is dat ik erachter gekomen ben, dat is zo'n wezenlijk onderdeel van wie ik ben. Dat is gewoon bij Christ hoor. Om te ervaren hoe dat is, stemmen in je hoofd horen, dat kan in het belevingscentrum waar Christ beheerder is. Probeer dit maar eens. Dan kan je aan je oren zetten en dan blijf tegelijkertijd met jou praten. Om te kijken in hoeverre je dan kan concentreren op hetgeen wat ik zeg of wat je daar hoort. Hoe zou jij het vinden als er de hele tijd iemand dan, in je oren blijft schreeuwen? Hoe lang ben je vanmorgen vertrokken, Manuel? Hoe zou je het vinden als er de hele tijd iemand in je oren blijft schreeuwen? Allee. Hoe laat ben ik vertrokken? Ik ben 7:15 vertrokken. Jezus. Ik zal de hele tijd in je rol blijven staan en ik stop niet. Ongeveer 1,5 uur, denk ik. Ja, ik merk dat of ik ga naar jou luisteren of ik ga naar deze stem luisteren. Al ben ik rijk kan niet. En ik kan... Nee. En dan heb je... Dit is dus 1 stem. En die stem zegt de hele tijd, hoe zou jij het vinden omdat er iemand in je oor schreeuwt? Nou, het is dus al vrij irritant. Ja. Want je stelt een vrij simpele vraag. Ja. En ik moet al heel hard nadenken om daar een antwoord op te geven. Bijvoorbeeld hier is een zebrapad. Met een dwangrozen bijvoorbeeld wil je alleen maar op de witte vlakken lopen. Of op de zwarte vlakken. Want doe je dat niet, dan gebeurt er iets verschrikkelijks. Probeer het maar eens. Ja, ik alleen, weet wat... Alleen op de witte, hè? Alleen op de witte. Ja. Nou, dan gaan we maar eens terug, want je hebt hier een zwarte geraakt. Dan moet je opnieuw doen. Ik weet wel dat ik dit als kind ook echt deed. Ja. En als je dat, maar niet alleen dit, maar ook bomen tellen en dan moest het er per se 16 zijn. En als er 17 waren, wat dan? Ja, dan moest je of een ander rijtje kiezen. Of, en dan, maar ik deed dan meestal, als ik dan verliefd was op een meisje, dat als er dan 15 bomen waren... Dat was goed. Dan was het goed. Neem bijvoorbeeld verliefdheid. Dat is een pure vorm van een psychose. Die heb je vast zeker meegemaakt. Je hebt vlinders in je buik. Ben je ook een beetje ontoerekeningsvatbaar? Je hebt daar geen realiteitszin, maar je wil maar 1 ding. Je wil bij hem of bij haar zijn. Je doet de meest rare dingen. Op die manier probeer ik mensen wel eens duidelijk te maken hoe het is om een psychose te hebben. Lector Janienke Sturm kan mij vertellen hoeveel mensen er nu echt last hebben van psychische klachten. En wat de oorzaken zijn. Er wordt gezegd dat 1 op de 5 mensen jaarlijks te maken krijgt met psychische klachten. Dus dat is een enorme aantal. Dat is best wel veel. Ja. Dat is 20%. 20% van de Nederlanders, ja. Dat zijn mensen zoals jij en ik, hè, dus die last hebben van een depressie bijvoorbeeld. Of te maken hebben met angststoornissen. En wat zijn dan de meest voorkomende oorzaken? Je kunt ze eigenlijk opdelen in biologische oorzaken. Dat kan zijn dat je aanleg hebt voor bepaalde psychische aandoeningen. Of dat je misschien een keer een ongeluk hebt gehad waardoor er iets in je hersenen veranderd is. Waardoor je psychische klachten kunt krijgen. Je kunt ook sociale oorzaken hebben van psychische klachten. Bijvoorbeeld als mensen iets meegemaakt hebben, een scheiding of verlies van een partner of een kind. Op allerlei manieren is de zorg aan het kantelen. Dat betekent dat er veel meer taken bij de gemeente komen te liggen.
En de gemeenten zijn daar niet heel goed op voorbereid. Dat is een vrij plotselinge overgang die gaande is. En hoe kunnen we daar iets aan doen? Ik denk dat bijvoorbeeld technologie daar een hele belangrijke rol in kan spelen. Je hebt eigenlijk, dat noemen we e-mental health, steeds meer toepassingen die mensen kunnen gebruiken op hun mobiele telefoon of op hun tablet of op een pc. Waarbij mensen eigenlijk zelf voor een gedeelte zichzelf kunnen helpen. Ik wil wel wat meer weten over technologie in de geestelijke gezondheidszorg en daarom heb ik afgesproken met Carlijn. Zij is cliënt, maar ze werkt ook bij GGZE. Ze test bijvoorbeeld apps. Ik ben alleen veel en veel te laat. Oh, hey. Hi. Manuel, je stond al achter de deur. Ja, ja, ik wist niet of je nou nog kwam. Ik ga alvast even wachten. Ja, ik stond dus enorm in de file en ik kon het ook niet vinden. Dus dat is een beetje waarom ik later was. Ja, nou ja, wel fijn dat je er in ieder geval bent. Maar jij vindt het dus lastiger dan een gemiddeld iemand dat ik nu later ben dan de afspraak was. Ja, ja, want dan weet ik gewoon niet zo goed waar ik aan toe ben en dan word ik onrustig van. Ik ga dan denken van ja, lag er nou aan mij, heb ik het verkeerd gedaan? Ik ben heel gauw dat ik bij mezelf ook neer ga leggen. Ja, ik wil graag alles goed doen. En hoe ga je daar dan mee om? Eerst had ik bijvoorbeeld dit krachtvel. En daar heb ik allemaal teksten op gedaan die mij kracht geven. Om me niet een rot gevoel te geven. Dus als ik me even minder voel, dan kijk ik naar teksten die mij een positief gevoel geven. Ja, ik heb dat ook allemaal in een app staan, mijn oplossingen. Als je in de supermarkt bent en je hebt het wat zwaarder en ja, kun je niet zeggen, ik rol dat ding even uit. Dus ook allemaal liedjes Ja, ik heb staan. Ook allemaal liedjes in staan. Waarom heb je deze er nou in staan? Dus elke keer als ik dit liedje hoor, dan word ik helemaal blij. Ja. Dat brengt mij weer terug aan de social wing. Ja, dus je kan er dus liedjes in zetten, ja. Video's, gedichten, foto's. Ja, ja, maar je kan ook, dus in teksten kun je ook gewoon oplossingen verwerken. Dus dat, en telefoonnummers kan je erin zetten. En dat is gewoon, ja. Dus dan stel je voelt je dan slecht, dat je dan gelijk diegene belt die hier. Ja. Deze app, Mijn Oplossingen, kan iedereen gebruiken. Ook bijvoorbeeld als je wil stoppen met roken. Het is erg gezellig met Carlijn, maar ze moet nu toch echt naar haar werk. Behalve dat je soms cliënt bent, sta je ook midden in de maatschappij en heb je een baan. Ja, ik werk. Als vrijwilliger. Ja, ik voer bijvoorbeeld evaluatiegesprekken met cliënten. En ik werk ook op een bureau en dat heet Groeirijk. En ik geef ook voorlichtingen en ik vertel mijn eigen ervaringsverhaal. En het is dus niet zo dat je eerst hersteld moet zijn om te kunnen gaan werken. Werken helpt juist bij het herstel. Ja, de zorgprofessional van morgen. Hoe wordt die vandaag opgeleid? Studenten verpleegkunde ervaren met virtual reality hoe het is om autisme te hebben. En ik zou zeggen, kijk daar maar eens rond. Start de app op. Doe me je bril en zet hem maar eens op. Ja, je hebt altijd wel een beeld van wat er wordt gezegd over autisme. Dus ja, je hebt heel veel prikkels om je heen, dat soort dingen. Maar met deze virtual reality werd het echt heel duidelijk van die prikkels. Bijvoorbeeld het licht was heel fel, je had mensen die praten, je zat in een hele drukke ruimte. En eigenlijk kreeg je er vrij weinig van mee en toch kwam alles binnen. Toen ik deze bril op had, dacht ik wel, wow, als je hier heel de dag mee rondloopt, dan kan ik me heel erg goed voorstellen dat het heel vermoeiend is. Dat je op een gegeven moment echt iets hebt van, ik wil even in een rustige omgeving. Dus dat vond ik heel, heel intensief eigenlijk. De student heeft eigenlijk de ervaring van de zorgvrager zelf, van de persoon met autisme, zodat hij precies weet inderdaad wat er eigenlijk zo bij zo'n persoon eigenlijk speelt. Zodat je als zorgverlener dan nog beter op in kunt spelen. Want ik weet nu hoe intensief het is om dat te hebben, dus dat ik ook echt duidelijk moet zijn naar die mensen, dat zal denk ik wel veranderen, ja.
Hoe kan je technologie nou toepassen in de geestelijke gezondheidszorg? Nou, wat je heel veel ziet in Nederland, en Nederland is daar echt wel een koploper in Europa op dat gebied, is e-mental health. Dat betekent dat je je smartphone of je tablet of je computer gebruikt om via internet apps te gebruiken die jou kunnen helpen bij het voorkomen of het oplossen van jouw psychische klachten. Het is al heel erg belangrijk dat die apps die ontwikkeld worden ook aansluiten bij de behoeften van de cliënten uiteindelijk. En daarvoor is het nodig dat ze ontwikkeld worden samen met de cliënt uiteindelijk. Dat zie je ook steeds vaker gebeuren gelukkig, dat ontwikkelaars, ontwerpers, deskundigen uit de GGZ samen zitten met cliënten om samen nieuwe toepassingen te ontwikkelen. In het e-lab van GGZE worden producten en behandelingen van de toekomst ontwikkeld, samen met de cliënten die het uiteindelijk moeten gebruiken. Hoi Manuel, welkom op het e-lab van het GGZE. Hier werken cliënt-experts, medewerkers, studenten en bedrijven aan nieuwe toepassingen voor de geestelijke gezondheidszorg. Wij willen je graag een aantal voorbeelden laten zien. Ja, bedankt. Hoi, Manuel. Welkom. Hallo. Je hebt kennis gemaakt met Billy, onze zorgrobot. Ja, waar gebruiken jullie dit voor? Hij wordt bijvoorbeeld nu wel al ingezet, en daar zijn we achter gekomen dat hij wordt gebruikt om escalatie te voorkomen. Want hij blijkt heel snel empathische gevoelens op te roepen. En de pleegkundigen hebben gemerkt dat op het moment dat ze die inzetten, als de spanning op een afdeling wat hoger wordt, hè, bijvoorbeeld met mensen die een niet aangeboren hersenafwijking hebben, dat werkt. En dat daardoor de sfeer weer beter wordt. En wat doe je hier allemaal op het e-lab? Hier in het e-lab innoveren wij samen. Mm-hmm. En durven samen te innoveren met cliënten. Cliëntexperts noemen we dat, omdat ze iets kunnen. Ze kunnen programmeren of ze kunnen tekst schrijven of ze kunnen illustraties maken. Werken we samen aan nieuwe innovaties in de zorg. Op zo'n manier dat het uiteindelijk meer de regie van de cliënt vergroot. Dus dat ze meer in staat zijn om zelf beslissingen te nemen. Zal ik je een voorbeeld laten zien van een spiegel die we hier hebben? We hebben hier een spiegel en die vergroot je zelfvertrouwen. Hé, het is een soort pratende spiegel. Ja, dat klopt. Je ziet er goed uit vandaag. Ja. Nou, dank je. En wat we nu gaan doen is, zij heeft het gemaakt als een prototype. Dat gaan we nu ophangen bij de cliënten op de kamers of thuis of op verschillende plekken waar dat voor toegevoegde waarde is. En dan gaan we kijken wat is de reactie daarvan. En werkt dat inderdaad om het zelfvertrouwen te vergroten? Dit is nog echt in ontwikkeling, maar ik heb wel iets waar we al verder in zijn en echt gebruiken. Oké. Okay. Dit is de Eco-app, die hebben we 2 jaar geleden zijn we met de ontwikkeling begonnen. En jij zet jezelf in het midden. Mm-hmm. En aan de hand daarvan breng je je vrienden in kaart, je familie. En eigenlijk welke mensen kunnen mij steunen en welke mensen, er is een risico op. Hè? Je kan bijvoorbeeld stellen van als je een probleem hebt met alcohol, dan zitten in jouw netwerk altijd mensen waarin de risico op alcoholgebruik groter wordt. Wij willen heel graag in de gezondheidszorg dat mensen weer eigen verantwoordelijkheid gaan nemen. Nou, dat betekent dat je een creëert om inzicht te krijgen. Aan de hand, doordat jij inzicht krijgt, kan jij die stap zeggen, ik ga met Martijn naar de sportschool in plaats van naar het restaurant. Die eigen verantwoordelijkheid is om die stap te zetten. En jij beslist wat de waarde van die data wordt. Het is niet zo dat die app gaat zeggen, jij moet nu dit gaan doen en zus doen, want dan wordt het heel sturend. Wat is nou de toekomst van technologie in de geestelijke gezondheidszorg? Ik denk dat het in de toekomst heel belangrijk wordt dat allerlei technologische toepassingen gecombineerd worden met zeg maar meer traditionele therapie. Hè, waarbij je gewoon tegenover je therapeut zit. Waarbij die technologische toepassingen er vooral voor kunnen zorgen dat mensen ook in hun eigen omgeving aan de slag kunnen gaan met hun psychische klachten. Ja, je kunt bijvoorbeeld denken aan een stresshorloge wat jouw stressniveau meet en op tijd een seintje geeft als dat niveau te hoog dreigt te worden, zodat je op tijd je gedrag kunt aanpassen en daar iets mee kan doen. Eigenlijk hebben we allemaal wel in zekere mate last van depressies, angststoornissen, eetstoornissen misschien, maar wel in hele beperkte mate en het beïnvloedt ons dagelijks leven niet. Ja, als het je dagelijks leven begint te beïnvloeden en je voelt belemmeringen daardoor, dan kom je terecht bij de GGZ. En dan met hulp van therapie zorgen we er dan voor dat je geneest van die klachten, dat je klachten verdwijnen. En in sommige gevallen is de aandoening zo ernstig dat je niet kunt genezen. En dan is therapie er voornamelijk op gericht om je te helpen zelfstandig en goed te functioneren in de maatschappij. Je gezondheid, daar sta je eigenlijk nooit bij stil. Totdat het er niet meer is. Ik heb een heel klein beetje van het heden en de toekomst van de zorg gezien.
Nu zorg ik nog voor jou, maar zorg jij nou later voor mij? Ik hou van jouw maanbouw. Dat beschouw ik als een ja. Kom, ga lekker op de bank knuffelen.